Het viel uit maar kort aan terug die sterke oostenwind. En we binnen direct nog net van nou. Hoewel, Joen en vannacht de staar gewoon meer bewolking komt. En laat ik het maar eens op een richtje zetten. Joen en vannacht bewolkt waar. En er is kans op een beetje sneeuw. Je had vooral voor het noordwestelijke pad van uw provincie. Het westen en het zuidwesten. Maar misschien helpt de sneeuw, het krijg ik net. Maar ik ga er voorlopig vanuit dat in die gebieden wat sneeuw vallen kan. En dus ik kans op glijdens. En dat alles bij temperaturen om bij de min 2 of min 3 graden. Zeg maar lichte frost. En nog altijd die matige en krachtige wind uit het oosten waait. Morgen wat ik zo'n dag, maar koud waar. We hebben morgen bewolking. Ja, let er wat zinnen. Vooral in het oostelijke pad van de provincie. Misschien ook nog wel in het noordoosten. In de maandtijd eerst nog eens even kans op een beetje sneeuw in het noordwesten, westen en zuidwesten. En zo is het gewoon winterwaar morgen. Maar 1 graad boven 0 en nog altijd in die sterke oostenwind. Matig en vrij krachtig op de rondte en in het kustgebied. Dus goed klaaien, maar we kunnen er wel even op uit. Dan zetten we terug naar de nacht van Snij naar Banje. Dan hebben we het over matige frost. Min 5, min 6 of min 7 graden. Jawel, matige frost. Manje komt er achteraan. Ik had het fruitje flink wat zinnen. Hoe daar in temperatuur krijgt Bob 0 misschien. In de nacht matige frost, min 5, min 6. En dan terug naar Tieze, dan rint die temperatuur al wat op. Maar hebben we het nog altijd een droeg met een vrij stevige oost-zuidoostenwind. En op maandje komt dan dat taaiwaar uw kant op. Met sneeuw, met reën en een oprinde temperatuur richting 4 graden. In de nacht zat het nodig, geen frost meer. We maken mandje, maar weer even in het waarsje.